Simpel Japans campingschort zonder patroon maken. Voor het schort gebruik ik 100% katoen. Dit katoen wat ik je nu laat zien is ongewassen en heeft een krimp van 10%. Ik heb het dus eerst gewassen en gestreken. Je blijft een beetje de oneffenheden zien, maar dat vind ik juist mooi. Het lijkt een beetje op linnen en valt soepel. Je kunt het ook uitstekend verven met textielverf. Ik heb een olijfgroene en een petrolblauwe uitgekozen. Ik maak nu maat medium. Andere maten vind je op ons blog op www.camperhut.com. Je hebt er nodig een rechthoekige lap van 1,10 meter bij 80 cm, plus 4 stroken van 12 cm bij 60 cm voor de schouderbanden. Katoen hoef je niet te knippen, dat kan je scheuren en dan heb je altijd een rechte lap. Strijk alle kanten van de rechthoekige lap stof om op 1 cm. Ik gebruik mijn metalen liniaal om recht te blijven. Als je de 4 zijden gedaan hebt, dan sla je ze nog een keertje om en strijk de naad glad. Zo voorkom je rafelen. Deze rand gaan we straks vaststikken. Nu eerst de schouderbanden. Leg de goede kanten van de stof op elkaar. Voor dit katoen maakt dat niet uit. Stik op 1 cm van de rand rondop dicht. Laat een gat van circa 10 cm open om de band binnenstebuiten te keren. Stop op 1 cm voor de hoek, laat je naald in de stof staan en keer je werk om. Het zou zo uit moeten zien. Ik gebruik een oranje draad zodat je het goed kan zien. Knip de hoeken schuin af, zo voorkom je proppen, want er wordt nog een sierstiksel gemaakt. Keer de schouderband binnenstebuiten en druk de hoeken goed naar buiten. Nu naaien we de strijknaden van de rechthoek vast. Ik laat één kant zien. Stop ook weer op 1 cm van de hoek. Laat je naald in de stof staan en keer je werk om en naai verder. Stik helemaal rondom. Zoals je ziet heb je nu een mooie stiknaad die niet rafelt. Strijk nu de schouderbanden glad en zorg dat de naad bij het gat ook goed omgeslagen is. Stik rondom helemaal dicht. Ik laat het je versneld zien, anders wordt het wel heel saai. En nu wordt het even opletten. Meet vanaf de korte zijkant 44 cm af. Schuif de schouderband onder de stof en zet vast met spelden. Doe dit aan beide kanten van de rechthoek. Klap de stof nu naar binnen om en zet de linker schouderband vast aan het rechter uiteinde en de rechter schouderband aan het linker uiteinde van de rechthoek. Ik hoop dat het duidelijk is zo. Nu alleen de banden nog vastnaaien aan het schort zelf. Het zijn niet meer dan 4 rechte stiknaden bovenop het bestaande garen. Zo, even het schort passen. En dan wordt het moeilijk kiezen. Welk campingschabloon zal ik maken op het schort? Ik neem de kleine tent en auto met caravan.
Met textielstiften neem ik de contouren over en kleur de objecten in. Erg leuk voor de kinderen om te doen tijdens de vakantie als het weer een keertje minder goed is. Hierbij show ik het eindresultaat nog even. Kook smakelijk straks in je schort. Ik heb ook maar gelijk een blauwe gemaakt. Kijk, ze is lekker wapperen in de wind. Nou, tot de volgende video. Marja.